De Stichting Vader Mother Figures, FMF, hield gisteren een conferentie met als thema: hoe kan opvoeden door ouders, verzorgers anders? Hoe kan vorming door leerkrachten, begeleiders anders? De conferentie vond plaats in het gebouw van Weet Mijn Lammeren aan de Stoelmanstraat. Het streven van de stichting is om jongeren te coachen zodat ze geen verkeerde keuzes maken en goed terechtkomen in de maatschappij. De methodiek die gehanteerd wordt is 1-op-1 coachen. FNF werkt voornamelijk met scholieren die afwijkend gedrag vertonen. Deze jongeren worden begeleid om gedragsverandering teweeg te brengen en de communicatie te verbeteren. We coachen de kinderen zodat ze een goed zelfbeeld kunnen vormen en een behoorlijke plek in de maatschappij kunnen innemen, zegt FMF-voorzitter Henk Redmond. Dus dat betekent dat de rol van de coach heel cruciaal is. Dus wat ik in het begin al zei, is Vader Mother Figures zet coaches in om jongeren te coachen die een bepaalde vraag hebben, een coachingvraag. Die willen graag iets bereiken, of die willen graag een bepaald probleem willen ze opgelost hebben. Die krijgen een coach, ja, 9 maanden lang, om zich te ontwikkelen. En dat is heel nobel van onze coaches, heel dankbaar. Ja, dat de coaches bereid zijn om wat ze ontvangen hebben in hun eigen leven, ja, terug te geven aan de ander. Dat is wat nodig is in Suriname. Die warmhartigheid en die liefde, die moet terugkomen in Suriname. Nou, welke resultaten worden behaald door de jongeren? We zien hier een paar zaken die reeds behaald zijn. Bijvoorbeeld leren omgaan met geld. Ja, veel jongeren hebben kampen met schulden. Ja, vooral telefoonschulden zijn er en dat soort zaken. Beroepskeuze. Als je een bepaald beroep wilt kiezen, is het goed om een coach te hebben die je kan helpen om te kijken wat de mogelijkheden zijn. Om te snuffelen in bepaalde sectoren, bij bepaalde bedrijven langs te gaan, te kijken hoe het daar aan toe gaat. Ja, kun je een beetje je oriënteren, een beeld vormen en daardoor een goede beroepskeuze maken. Dat was dus voorzitter Henk Redmond van de Stichting Vader Mother Figures, FMF. De stichting hield gisteren een conferentie opvoeden en begeleiden van jongeren.